De stoet trok voorbij. De stoet trok voorbij en wij sliepen. De stoet trok voorbij zo'n opzwepende liederen en wij sliepen. De stoet trok voorbij schreeuwde met wel duizend rood gloeiende kelen en wij sliepen. De stoet trok voorbij schreeuwde met wat zeg ik wel honderdduizend rood gloeiende kelen en wij sliepen. De stoet trok voorbij, roffelde op carrosserieën, zette jachthorens in, verhitte het klimaat en wij sliepen. De stoet trok voorbij, drong zich binnen in onze huizen, trok de lakens onder ons vandaan, schreef er nieuwe leuzen op, spande die aan en wij sliepen. Terwijl we droomden dat de stoet voorbij trok en wij sliepen, terwijl we droomden dat de stoet voorbij trok, zelfs in onze dromen sliepen wij. En toen we eenmaal wakker werden, loom en zwetend uit het raam hingen, zagen wij geen stoet meer, alleen verlaten straten met een klein, haast aandoenlijk zwellend riviertje van glinsterend smeltwater. En tot slot een ode aan bedreigde plantensoorten. De vederesdoorn. De Noorse esdoorn, de grauwe els, de zwarte els, de Spaanse aak, het Deens lepelblad, de muurbloemmosterd, de spekwortel, de rode aardbeispinazie, de fraaie vrouwenmantel, de kale vrouwenmantel, de geelgroene vrouwenmantel, de rosse vossenstaart, de knolvossenstaart, de geknikte vossenstaart, de rimpelige mispel, de wilgbladige mispel, de witte boogmispel, de zilverhaver, de vroege haver, de beklierde basterdwederik, de zeegroene ganzenvoet, de witte paardenpas, kastanje, de grove varkenskers, de gewone varkenskers, de ronde zonnedauw, de lange zonnedauw, het Deens lepelblad, de muurbloemmosterd, de korenbloem, de kleine klit, de grove klit, de bosklit, de viltige horenbloem, de wollige distel, de veelstengelige waterbies, de eivormige waterbies, de armbloemige waterbies, het harige wilde roosje, de stijve oogentroost, de kamvaren, de brede stekeltjesvaren, de mannetjesvaren, de gewone agrimonie, de welriekende agrimonie, de gewone spurrie, de ziltige schijnspurrie, de rode schijnspurrie, de gevlakte aronskelk, het bitter barbarakruid, het stijf barbarakruid. Aan u allen smeek ik, blijf. En ook u smeek ik om te blijven, want het wordt vast een heel boeiende voormiddag. Dank u wel.